Door allerlei ongunstige fiscale regelingen is een investering in Nederland veel minder rendabel dan de aankoop van een vakantiehuis in het buitenland. Overdrachtsbelasting was 2%, is naar 10,4% doorgestegen, is nu weer terug naar 8%. Je had de box 3 verhaal nog niet, dus de huurinkomsten waren onbelast. Ja, en sinds 1 januari van dit jaar is de BTW op logies, dus verblijf op in een hotelkamer of een vakantiewoning, van 9 naar 21% gegaan. Limburg is een provincie met vele duizenden vakantiewoningen. Als belegging voortaan dus minder interessant. Maar dit stel uit Urmond kocht bewust een jaar geleden in Maasbree een vakantiehuis. Ja, lekker dichtbij. Op een uurtje ben je daar. Je kunt voor een weekend heel makkelijk even zelf boeken en dan snel een weekendje weg. Hoe vaak gaat u er naartoe? Ik denk, hij is goed verhuurd, dus we proberen last minute te boeken. Ik denk dat we afgelopen jaar een weekendje of 6, 7 zelf zijn geweest. En in het hoogseizoen 1 keer een week. Spijt hebben ze niet, maar ze maken zich wel zorgen over het rendement in de toekomst. Klopt, ja, de Belastingdienst gaat ervan uit dat je rendement hebt, dat je winst maakt. Dus daar betaal je gewoon belasting over. Alleen als er geen rendement gemaakt wordt, want ze kijken naar fictief rendement, ja, dan betaal je toch. Hoe onverkwikkelijk is dat? Hoe irritant is dat? Ja, dat is wel frustrerend, absoluut. Ook de organisatie van de beurs merkt een verandering in de interesse van de bezoekers. Kopen in het buitenland wordt aantrekkelijker dan kopen in Nederland. Ja, in algemene zin is dat wel het verhaal. Hè? Dat mensen nu dus ook naar het buitenland kijken. Dus die profiteren daar wel wat meer van. Ja. De stenen hier worden verkocht voor de stenen in het buitenland? Ja, helaas zie je dat hier en daar wel gebeuren. Ja. Wat je ziet, we zijn nu voor het 4e jaar ook hier op de beurs. En eerst was het bij ons heel druk en nu kijken ze wat meer naar Dubai en naar Spanje en dergelijke. Als het puur rendement gaat, ja, dan zijn er altijd betere alternatieven. Soms zijn ze risicovoller. Wij hebben een klein kind, die is bijna 3. We hebben het gemak van een uurtje rijden en we zijn lekker een weekend weg. Ja, dat zijn dingen die doe je niet zo snel last minute een weekendje naar Albanië of naar Spanje. Dus ik denk dat elke situatie gewoon heel specifiek is en dat je goed moet kijken wat voor jezelf past.